Beneden, beneden, boven, boven. Hoi beste kijkers en welkom bij een nieuwe aflevering van Minecraft Duel Survival. Hier op het kanaal gewoon NL Gaming. Ik ben Michael en hier is Chantal. Hoi Chantal. Hoi. Terwijl ik er zei, zag ik jou bovenop de muur balanceren en zitten creeper weer aan de buurt. Waar? Ik zou daar boven blijven staan. En zij zit hieronder, ja. Ik ben bang, weet je dat? Oh, ik zie hem. Ik weet niet waar hij vandaan aan. Oh, komt er nog een aan, hè? Ik kom gewoon uit de bossen. Zijn bosjes, mannen. Kijk, zie ik er nog meer? Nee. Ik heb steen nodig. Nou ja, steen, weet wat. Die brik zeker. Die brik, ja, ik heb geen brik meer. Ik heb nog 24. Ja, maar ja, dat heb je ook niet genoeg aan. Er zitten er over, dat weet ik wel, maar die zijn nog niet klaar. Waar ben je dan? In het huis. Ik zou iets met water doen, volgens mij. Ja, voor... Ja, heb ik een bucket dan? Nee. Maar best kijk, welkom terug bij deze... Bij onze serie. We gaan hier survivalen tot de eindbaas. Totdat we eigenlijk zin hebben om die draak te zoeken. Yep. In principe zou we lang kunnen gaan, maar... Yep, ik heb wel een bucket, what the fuck. Het zit gewoon in mijn hotbar. Ogen open, wakker worden. Iets zoals de bricks. Dankjewel hoor. En dan hebben we een schaar. Even kijken. Oké, okay, nou ben je gevaarlijk aan het doen. Nou word ik wel een beetje bang. Ik zie geen schaar. Oké, okay, ik ben een beetje bang voor jou, ik ben weg hier. Als jij met de schaar gaat spelen, dan wil ik er niet bij zijn. Ik heb die vines nodig. Ik weet het, ik zit maar een beetje te kloken. Ja. Dus I like it. Ik dacht dat wij een schaar hadden. Hadden we ook, maar waar die is gebleven, dan wel. Sta ik weer overheen te kijken, net als bij mijn bucket. Waarschijnlijk. Ligt hij niet beneden in de kist? Had ik al gekeken. Is hij ook niet dan? Nee. Maar, hij heeft pootjes gehad. Jip, dat lijkt er wel. Oh, die steen, hè, die is verdwaald. Nee, ik zie het niet liggen. Mensen kwijt. Je hebt nog die prik slaps nodig, of niet? Ja, die heb ik. Dat weet ik niet, nog niet. Wanneer komen we? Wat is dat nou? In de vorige afleveringen waren wij begonnen met het bouwen van het stadhuis. En ik herinner me nou dat we ook een villetje proberen te maken, die is er. Ja, die is er al. Dat is mooi, maar ik laat hem wel lekker opgesloten zetten. Oh, mijn villetje. Deze villetje wordt dan de burgemeester. Dus ik kan zien waar hij is. Hé, daar zit ik te fout te doen. Oh, ik val bijna naar beneden. Wat loopt daar nou? Zal er een varken zijn? Die veldje zit bij die koeien en zo, weet je wel. Ja, en die schuur. Yep. Heb jij kobbel toevallig? Heb ik hobbelkobbel? Ja, ik heb hobbelkobbel. Kan ik slaps maken? Nee, ik heb trouwens geen kobbel. Oh. Kobbel zit in de oven, ben ik bang. Kun jij deuren maken? Dat kan als ik... Mijn hout gebruik. Dat is wel handig als je een deur wil maken, hout gebruiken. Maar welke deur? Ik heb dat donker, die spruce heb ik. Ja, dat die mag. Ja. Klik verkeerd. Hoe ziet deze eruit dan? Oh, zulke. Ik heb er maar twee nodig, dus ik kom precies uit. Als het goed is.
Ja, er zijn, dat is die deur die bij die vuurtoren zit. Ja? Deze, die, die hier zit. Die staat toch niet? Hè? Huh? Jawel, dit wordt een soort van kamertje voor de burgemeester. Oké. Okay. Doet hij wel in de kist of zo? Ja, zoiets. Even een kist maken. Ik heb een huis. Die prikjes doe ik wel even, of die slijpjes doe ik wel even ook in de kist. Oh, wat jij nou? Dus ik moet de koppel hebben. Koppel, koppel? Die berg die hier achter staat, die kan trouwens weg, hè? Een stuk. Waar ik nog op sta? Ja, dan moet echt een stuk vanaf, want hij staat anders recht tegen het stadhuis aan. Dan geef ik steen zoeken hier. Dus even zo. Ik heb hem wel. Het is gewoon een dikke lavapoel gewoon hier in de buurt. Serieus? Ja. Wat is ik heb geen bricks meer. I'm going home. For the bricks. Because of. Waar gaat het in ons? Dat weet ik niet. I don't know. Ik hoorde een Enderman teleporteren. Waarom staat die kist hier open? Open? Dat kan niet. Hè? Huh? Open nog wel. Er staat gewoon een kist open. Kun jij maar even verklaren why? Dat is vreemd. Ja, dat vind ik dus ook. Daarom vraag ik ook waarom. Ik heb eten nodig. Je moet straks maar aangeven tot hoever die berg weg moet dan. Ja, ik kom zo. Ik ga even bricks maken. Ik wil even die slabs aanmaken. We hebben 4 stacks bricks. Ik weet niet of het genoeg is. Zo. Hebben we glas? Paints? Dingetjes? Ja. Waar? Heb ik nee, die bij? Ik heb zelf een stack, maar er moet al meer beneden liggen. Het wordt donker, I don't like it. Er ligt hier een glaspuntje. Ja. Okay. Mijn huis is boos. Ik ga de verkeerde kant op. Dat is niet de bedoeling! De wereld is opgeslagen. Dat is wel de bedoeling, inderdaad. Yep. Zo. Dan moet ik even kijken hoe die ramen zitten. Dus... Even kijken hoe dat eruit ziet als ik nou water. Dus die moet weg. Kijk, als ik hier water doe, stroomt alles naar jou toe zeker. En dat moet niet. Vind je dat normaal? Dat is niet de bedoeling. Je moet er sowieso een. Of je moet glas komen hier. Dan kan je naar hier naar binnen kijken. Mm. Of naar buiten, weet ik veel. Nee. Anders zit je met die ondersteuning van dit ding. Ah, moet... In principe zou dit stuk. Die achterste muur, die zou nog een stuk naar achteren moeten. Echt? Ja. Aha. Maar ik moet dat. Dichtmaken hier voor het van het water. Ik ben niet helemaal dicht, man. Oh ja, faal. Het overstroomt een beetje vandaag. Dit goed, hè? Ja. Is er mijn fakkels weg, hè? Hm? Schap loopt gewoon prins heerlijk door. Wat de fuck, ik klopt dus niet. Nee, ik klopt dus niet. Nee, ah, zombie.
Waar? Go. Kijk, lijkt maar. Ik zie een element op de boom. Een enemen op de boom? Ja. Yeah. Oh. Geef water halen. Oh, wacht, ik weet het wel. Klopt wel, let maar. Ik wil water halen, dus als er mobs komen, dan moet jij ze pakken. Dan ga ik gillen, hè? Dus als je moet gillen, dan weet je wat er aan de hand is. Dan moet je gillen, je moet je zwaard gebruiken. Wat doe je nou? Nou. Je scherpe zwaard moet je gebruiken. Waar loopt hier een kip? Yep, die heb je hier ook. Wacht, jij is schaap gaan de kant. 1, 2, 3. Zo, dit staan via de voorkant dit water. Kom op. Wel. En die kobbel die moet even vervangen worden met iets anders natuurlijk. Nee, dat snap ik. Ik heb nog mobs in de buurt? Nee. Kip aan de kant. Dat hoor ik, ja. Sorry, maar die kip moest aan de kant. Wat? Oh, de zombie. Gelukkig was dat een zombie en geen krippen. Yep. Ah, je kip? Oh, die moet daar niet. Ik hoor een zombie chagrijnig doen. Als die chagrijnig zijn. Natuurlijk zijn ze chagrijnig. Dat kan. Wil jij stomme kobbelblokken? Kan ik mijn ding niet doen? Tuurlijk wel. Nee. Kan ik ze weghalen dan? Denk zo, die man. Oh, nee, oh, nee, nee. Die weer niet. Wat verdomme. Girl! Ja, komt ie. Ja, wacht even. Nu wel. Rechts is plaats. Ja. Wat de f... Waarom komt hij achter me aan? Die Andy. Ja. Yeah. What the fuck? Die lijkt je. Oh, ik heb een ei. Waarom heb je een ei? Ik heb een ei. Ik wil geen ei. Dit klopt niet. Ik heb anders dan niet. Ik zie het. Dus ik zie ineens iets voorbij vliegen. What the fuck? Oh mijn god. Volgens mij heb ik jouw hout. Zo. Ik zag ineens iets voorbij vliegen. Dat is niet helemaal, denk ik. Zo. Zitten we weer bijna op tijd. Nou al. Yep. What the fuck? Ziet er op zich wel apart uit.
Wat? De voorkant. Oh, de voorkant. Moet ook. Ik hou van mijn park. Yep. Er staat nou een fucking deurklok in de boom. Thank you, Mr. Andy. Een deurklok in de boom? Ja, wat? Een zandblokje. Huh? Ja. Waar? Oh ja, wat de hel? Daar. Meneer Enderman was mee aan het spelen. De alien. Nee. Mijn bel, heb jij een bel? Nee, ja. Nee, ja, wat is het? Heb je een bel? Nee, ja. Oké. Okay. Eeuw, mijn hond heeft een poepje gelaten. We kunnen hier afsluiten, denk ik. Kan. Mijn beste kijkers, bedankt voor het kijken naar deze nieuwe aflevering van Dual Micro Survival. Hier op het kanaal Gewoon NL Gaming. De volgende keer gaan we verder met het stadhuis. Yep. We moeten deze muur hierachter gaan uitbreiden. Uitbreken. En de berg slopen. Dat is goed. Als jullie willen achterlaten onderaan de video wat jullie van deze serie vinden, stellen wij dat graag op prijs. Ja. Als jullie weten waar we de Ender Dragon kunnen vinden. Oh. Hoe ben je dat? Ha? Dacht, wat gebeurde er ineens? Niks. Nou, best case, nogmaals bedankt voor het kijken. Tot de volgende keer. Houdoe. Houdoe. Hij wil eerst achter jou gaan zoeken. Dat is heel lekker, even iemand anders gaan vervelen dan.